2011, Jim Vaassen! En Jim, de heeft hij al weken naartoe geleefd en dan eindelijk is hij in de oefenhelden gesprongen om zich aan jeugd te presenteren. Maar hij heeft zijn mantelen, hij heeft zijn peksgeveer aan en hij heeft zijn zoon ingesprongen van tevoren. En toch missen we nog een aantal onderdelen die jeugd van Lucifer zal huren. Ik wil nog beginnen, Jim, met dit in te gaan hangen. De versierselen die huren bij het zien van de jeugd van Lucifer, namelijk de medaille. Te hebben, maar een jeugd als Lucifer, die moet ook iets in de heng hebben. Die moet in de heng hebben dat stukje wat ik dan wil zien aan iedereen als ziende, ik ben de heerser van de stijl jeugdduvels en duvelinnetjes. En daarvoor wil ik hier de overlopen voor dat officiële gedeelte. Die de voorgangers weer, jeugd als Lucifer 2010, Glen van Heel, want tegen dit overhandigen de scepter, de P10 taken en P10 functioneren huurt. Ik wil hier kom eten of hij zoiets is en de jeugdceremoniemeester volgen en naar boven te houden. Jeugd van Lucifer 2010, Glen van Heel. Toen heeft het vorig jaar allemaal mij mogen maken. En wat ik van heb begrepen, en ik heb het van Doorpin bij mogen maken, is dat een geweldig festijn, een geweldig feest. En ik wil dicht door hem volgen. En officieel, de scepter is toch een jaar lang, omdat die hoede is gehaaien, door een verhandigen aan die me opvolgen. Jeugd van Lucifer 2011, Jim Vaassen.